Reden am Gila, als Esther Amalke, du Kasher, ich was schon nicht der Welt, ist jede Welt. Lass mal Gott, ich mag es aber klar zu. Aber gefragt sein, hat ihr für Gedanken, muss da mal steigt schon. Wo ist das Ziel von Amulaik? Wo ist das Gewehr von Amulaik? Machen wir iets spielen, Kasser, wartet ihr auf die. Machen wir iets spielen, als er nicht der Welt, nicht in der Welt. Kijk gewoon. Es ist nicht gelungen, hat gewollt an ehrliche Eid, hat gewollt, jeder bekois. Amulaik will noch bagrumen Eid, bis in der Karke, 10 Wochen tief, also... De matte was voor het volgen is niet de Welt, is geen Welt. Dus is de geweer van Amulak. Maar je bij niet tegen hoe het al gezien is zo, maar je gaat niet van bevinden. Maar gaat daar niet naar zorgen met de gezald zoeken en de meiden is zo in alle gazen en zeven. Hier zoet niet uit te horen, hier mal gemoven, zo met de elkaar. Komt er mag misschien mensen lang van het valt eraan naar rieden. Had de rieden brengt eraan naar mensen, zo met de masten, misschien goed is, kijk die bis goed is, je gaat het mij niet alweer gestroefd, dan gaat het kijk misschien gestroefd. Is able zieke man arbeit moeilijk schwer, idel zieke met kasher wat het. Moet je gegangen Esther Amalke, het uitgegaan de geweer van Amulak. Ieder weiß beim Fahren beim Khummus, Khumul Hashem beim Amulak. Der Bundesland verlangt, dass Khumul halt mit Amulak, der Ausschlag gut ist, alle Geschichten bringen nach Rudem Ausschlag gut ist, dass der Amulak ist jeder hat ein Herz, zusammen gemein mit Kammer sich anschlagen. Wo ist der Yamul Khumul Hashem beim Amulak? Wo ist der Yamul Khumul Hashem beim Amulak? Der schlug mit eigener Amulak, was erzählt. Zo verteld aan mensen, maar dan vieren we nog met deze einzage. Dan worden maar die de sierse geval vieren de toekomst peilige de sema staat en ze genoeg gespijs. Peilige de toekomst geval vieren met uit geval. Als piram la peilig piram la boimer. Wo ze de me piram la boimer, wo ze bestaat geval do aremas erin. Ze do aremas erin als wo ze als pingwi piram la boimer wij zitten maar schema pult maar offen is hier het harba koers nefkili. Ein Mann, was geht darin, was sagt mit der bei Brisen, hat mir gesucht, mit der Schimmels, was mir geht letztens bei Brisen. Sag Schimmels geboren geworden. Sag Harba Kurs nicht viel. Vier ist eine Sache offen alle Teuren, weil Schimmel geht daran, alle Freien vernehmen. Ja, ich wollte mir kein Jeres, aber Pieren kann jeder daran vernehmen. Das ist dieselbe Sache. Man geht daran, einfach sich alle Teuren. So muss ich mir sagen, aber getroffen nach Intertiel, Raamtegam, so hat sich der Tier, so hat ein System, aber ich hatte kein System. Kannst du brechen am System, kannst du Teuren brechen. Is do a system. Mag je de aarde, kan mag je de smaak, kan mag je de kier, kan mag je de kier, kan mag je de daar. Dat gaat samen. Dezelfde system. Du kannst wecken am System, maar du gemacht in the White House, the State Department, du gemacht the cases, a verschlossene case, das kannst du hacken, alle Teuren sind verschlossene case. Du hast eine Sache, du kannst hacken das System. Du sagst, du hast mal Intertiel für Weiß Amelig. Du sagst, bei Ezen der Artikel gesagt, wir können es damit auch, der erste Samen bei Weiß Amelig, als 100 unbegrenzte Wort, es ist gesagt, der erste Ramalko, dus nog een beetje, bij Weiß Amelig, Mammers, is bewijs aan melig mannen is dat in bij van mal dus maar ook dat maar gehackt een systeem op maar galle gewen hem heeft maar gewiss natuurlijk intertiel kan er aan gaan is het gelukkig van maat worden weer een pier even de groep dat gaat toe moet je die wijs dat is haan ze doen magieten bij magieten zo buiten hebben ze een goele ze doen daar wonen ze doen de getour met de katrine met alles magieten zo buiten van mafstuk magieten zo buiten is alle belder daar wie te verarbeiten bij Hitler niet mag maar alle belder bij alle rode weg het verdikken meest bij wie te verarbeiten en dat er waren allemaal gezocht we hadden dan wel gezien een plus die gezegd dat nog varen kriegen ze gevoerd kan Berlin de klampers van de Teuren weil het gehad te team met de ogen ze gaan naar Berlin en het ze nemen dan naar Sani naar plaats pinkelig, ze gewinnen gegen de Sani van Hitler's office. Hitler nog eens gewinnen, dan moet ze nog weer een etliche Gevarenkrieg. Aber steht dat een samenstel, dat je gezitten dat het aangestaan en dat en het probeert nog niet te zijn, dat je de klippen zijn sterk. Arbeidmaas en nog weer naar hem liet. Maar mij wil ik herausbrengen, dat Pieren weer te geweldige haven. Zo eens van de ouders van Pieren, en zei Pieren weer een boetel af met fiets, dus ook aan de Pieren lakboemer in mijn raam, dan van alle hier tezamen. Als vaardische, ratijmen, litrische, gefidische. Alles stammt zusammen. Aber muss ich anders spielt sich das. Aber Pieren ist auch also, mit trefft sich zusammen, jeden, anders jeden nehmen sich zusammen, das haben, sie so, zitten es Gala, das haben sie jede, man hat ja Ische, das wird es Gala, der Kaddish, das Teukef,
Es kalt Teuke, de ganze Teuke, de gelukkig die gewoon een Teuke van gezwaaien, dat je Teuke van Matge, de Teuke van Nes, de Teuke van Melige, alle de ganze Teuke, er komt een moeilijke Teuke, es kalt Teuke, op jede brug op hier, met een moeilijke Teuke, een moeilijke sterkheid, een moeilijke power, de most powerful zaken doen bij jeden. Een moeilijke, we weten moet bij Kruibenman, iedereen, als ik in Pieren, een slechtmoedig gegessen te zien. En ze hadden gemaakt dat allemaal goed om te doen. Ze mama zo gewoon ping die om de room. Ze hadden me echt zo even gaan rabben, me echt krepig en begreep ik een kipper. Dan gaan rabben. Ja, wie gegeven dat als iets. Maar mama is allemaal goed om de room. Je zoekt dat. Dat is 40 mama een kipper. Met mama is allemaal goed om weer een kipper. Zoekt u aan meer is meer weer een kipper. Hij wil ons wat zijn. Als je zich gaat zoekt hij of die gaat je maakt elke kinder keine lernen dat je gaat aan kinderen. Dan moet je die zaar van maar je gaat dan mag je alle kinderen 3, 4 kinderen gaat je kan een is ik was ben slecht moeder maar schwoeger ik het gaat de mensen weggeskaan om zich te gießen het grimmig geen ongetrinken. Geen ongedenken de gassen water, de gießen door spoors, boeren gaan zo en geen schikken, de gebenst die gediegen die we gewoon gebenst zoals ze aankomen doen, kinder eigenlijk moeten naar wonen. Het gegossen water, een paar gassen, maar het is geen schikken, we laten zien zijn ze redden. En het met ongegossen alles met waan en het had zich gießen door sporen gaan zo en jaren uren alle mannen draait echter gaat kinderen, draait ze 4, alles de gassen worden met kinderen. Dus pieren, dus een papieren, bij mij is pieren een kippen, meer een kippen. Je gaat ja allemaal goed. De minne gewinnen als een islam die zijn dan kom je net met zwaar, dat ik hem daar gesproken. Mir fällt ein Eid mit zwaar. Aber das ist nicht was bei jedem nicht, also das bleiben noch mit das noch bleiben. Aber der Doktor so bei Eiva Jelushens, de größte Zeit die mij gezwerst, mijn historie. Kennen ze samen, maar geleid man. Kol maat, dat ik bedoel, een precies, maar zei van dit bij jongens, de mal gaan moeten pura. De poes ik wil bezoeken, want ik dacht dat je het beschaafd, maar ik ken als je stuitje. Ik bedoel, dat is geen historie in Biergel, want de historie is schon opgeschreven in de Goyische history. Ze gaan moeilijke maat, maar echter een maaltijd, dat je misgeschreven, nemen schraven history. Als we gillen aan de team, met mijn raam, kan ik schraven, komt weer verder, want ik heb de Goyim is metgehaald, alles met de miezend, alles op dag herste. Este man würde man rein, schämen, dass die hast das tun, aber de Pusik sucht, al maat dan alleen gezien, was hij die wij wel gaan met de voet, alles is omgeschreven in de Goyische history. Nee, je mag al uitleggen, van history van het daft schraam, helemaal de Megillah niet geschreven van history, van Megillah is geschreven, een jong waren het koeren van naast nogal door, zo wissen, dat dus van Megillah, dus Megillah de eerste van jeden niet, als jeder iets stelt zich bescharen meilig, bekijkt eraan de vrijwillig vernemen, als er een malke geschreven en geweint, dat kennis is eraan gaan, maar laat me eraan, agens doesele homies, agens doesele homies, agens doesele. Het kan dan dus op staat, Abdelu Jude, maar nooit om de rugmaat gaan. Abdelu Jude. De Lu is oisius, is Achas dus elehomis. Een mens zal dus weten, Hashem chilik. Het waren hoe veel een mens dus weet, als het takke Achas dus elehomis. Veel een mens dus weet, als het in vier als je zo niedrig en zo gevallen, als het Achas dus elehomis, zullen water weten, kijkt af, dus Hashem chilik, hoe dat moet ik echt beteuren, van je niet veel is. Abdelu Jude, maar Abdelu Jude, dat wissen we, afvillen de Lu dus vaak, Achas dus elehomis, die eerste malke geschreven. Zeg, waar is Achas dus elehomis, is doet aber es echt dat er echt een toren, bederig nes dat er echt een toren, bederig nes dat er echt een toren. Zoek maar, je moet niet zeggen, laten we zijn, wie om hem is man, zei. Weet met aan het gaat zo iets goed naar Roos, boos naar jongen met Tony Haflat, schiers te lommen. Aan niemand breekt er ook, dat liegen zoekt me natuurlijk, maar vaak de kop in is doel. Aber hem is doel, aan niemand eraf gaat, maar ze geven aan en raast me nu, kijk om de wet, zat aan niemand. Zo iets goed naar Roos, boos naar jongen, Tony Haflat. de moeilijke is dan de toon heeft Shalom. Je hebt kim dikke deze slide en alles die kan altijd weer zijn, maar ook de rest te geven de nacht in het betag hebben. Dat woenig getozen hebben dat er gesproken kan ja. En dan wil ik hem zoeken verkeerd nog wendige zaken moet wie kan eraan gaan de gooi met zijn malke nog zo gaan bij een of doe. Aber du seht mir, dass der Eibestelle betach hast, aber ich dachte also, du Shishan, du Shishan Abiru. Und halt man eingehalten in der Megillah Shishan Abiru. Shishan Abiru. Du seht, ich habe viel was zu suchen. Der größte Hunger noch in New York. Das ist reingelaufen, nicht in Amerika, der größte Klippe von Klaus und Fall in Säulen. Reingelaufen in der Klippe, so betach Klippe, in der Hester, so betach, Astur, so betach, Astur, verwusst. En de jeden umkommt, pinkt in New York,
2 Minuten weg von Manhattan. Ich kenne sich gespürt, I think in Williamsburg. Aber nicht, ich kann einfach auch eine Bridge kennen Manhattan. Ich meine, jeden vielleicht jeden auch eine Bridge, zum Rennen, Tisch, zu allem. Ich weiß, dass Moshe Feinstein hat geheißen, noch Moshe hat geboren sein, Uden ist weg, Tanas Esther. Geheißen, noch Moshe Rabbeinu, weil geboren sein, Uden ist am richtig gewähnt, Tanas Esther, zu tieren. Wir können umgeben Moshe, und noch Moshe Rabbeinu, ich gewähne anders in Moshe, am moeidige. Als ons komt te redden, daar ga ik redden zijn. Als het gaat, mag ze de juurtijd, als ik hem te redden vinden. Is, maar dat verredden van deze zaken, waar in de schieren gaan, als je veel gezien met je met net dacht, ik ga niet met die gemerkt. Peter maakt ons zeggen dat die gebieden van die gegeven aber man kriegt dann Männer ist mal mit da goeie aan door nachten Männer Mik het Männer tiefe tagen mein Amiga Mik midlang ist denn nach uns sagen wir uns schatten können Männer so viel schatten kann das steigen aber gesucht nach unser unheimlichen Tag oi meine das so weil ihr auf einige gesucht hin bei Sommer Satile erste der Mann hat gesucht es war wohl die gefallen hin bei Sommer Satile erste. Hoe is de pneum van Homan? De milli van Homan is Oman. Wel, hij staat zich hij alef. De pneum is van of hij is alef, de milli. De pneum is van man, is man enderman, is enderman. De pneum is van nien, schrijft zich nien. De woord daarom, de als besluimers, is de bijs Homan en de Satile Esther. De minne moet je bijs Homan de Oman. Aïd op diesen, Aïd me gewünscht nach Heiligen Piram, zoekt men nur so Oman. Also de Oman, kind Piram, Aïd wünschen Bruches. En Aïd wil empfen Oman en alle Bruches. Wist de maas, Janke Fischer, wist de maas, Janke Fischer, geweest met zijn sneders in zich gemoeisje. Uiteindelijk gaat hij zoeken te kopen Master Joina, dat is het Gilof. Master Joina, eigenlijk maar Master Joina, Gilof, hij gaat hier Oosterleden dus Jood. Eigenlijk dat is hem kippen. Sie waren eine riesige Machloike, was verkauft hat, groß Geld, die eine Gartan. Ich bin zu Jakob, ich wollte die Ebedrein, ich habe es Fenderisch, hat sich zu Jakob gesucht von dem Jier. Ich wünsche der Ruhen, habe ich gerne das ausgekauft, der macht die Joina, also getut mehr Geld, beständig davon mehr Geld. Aber ich wünsche der Ruhen, ich wünsche der Ruhen, so riechen sie immer das Ausleben des Jura. Dann dachte ich wünsche der Ruhen. En jene Jier ist aber weg, jene Jier. Is wat ik ben immer nach Gemüse sagen, dass Jakob ist gespielt schuldig für die Kinder. Jakob ist gesagt, ich habe mir gewünscht, Jakob ist überhaupt nicht gemacht, ja Pusterie, da gewonnen, aber so Dinge ist dann alle Deuten, dann mit Koichatur allein, hat man auf das Sechpaskel gehabt, auch später wieder das schon Sechpaskel, ein größtes in der Koichatur, erstmal der Platke gewonnen, kennt man kann maar kan ze leiden te kennen zoeken zo uiteindelijk naar Toysus met schiet gaat opgebinden de kasse of opgebinden Toysus in de gamle kasse die opgebinden naar Ramam zal die geholpen weer dan kan gaan het schiet de koer kan de stek de koer leiden maar ze euro zit euro stekste gelechtige van de toer alles voor een verregen euro we zijn gebesoesen ik taal bestaat charos we verder euro zit euro zijn gebesoesen ik hoor het van samen zo alles een berg eindelijk. Ze raken naar lechtigheid en teuren. Ze iedereen bekend naar zijn lechtigheid. Iedereen bekend naar zijn lechtigheid. Maar deze eibestel betekent, en veel wat de stoeren, ze betuigen stoeren. Veel de gresten jerida, veel deze, maar getracht dat zo, extra lang gezegd, see me your life, fast of me, fast see me your life, fast see me your life. Maar gedacht dat zo, extra lang getracht. Iedereen gaat het beroken, iedereen wijst dat ze komt zich, iedereen gewiss aangezendig, en hij neemt ze dus, iedereen gewiss aan niks geworden, hartstaaf, virus, tuidorten. Gewoon teruggesteld, de ergste prieten, de ganze machine is nooit geween, wegstelde prieten, wegstelde hier, machtel aan wie, maar getracht, we kunnen even doen, getracht, het spijten even voor. De Megillah heeft zich gewoon naar te leggen, de ganze mechtigheid van een gezwijder. De Megillah gaat de ganze, ben interessiert dat alles aan het stijl, en alles aan de models, en alles, azabet, gold, zilver, de gemoer is nog dam, ben interessiert het. Krachtig zo. Ik ben bij goeie gezoekt, Piram is bij goeie aan de naam, Piram is lang ik had zelf ook, ik ben bij goeie gegaan in de markt met aan het lopen, weil het gewerkt te zoeken, maar tegen de markt is alles daar stellen naar heer, alle markt met business, alles is nodig, we willen wegstellen prieten, we willen wegstellen, ze past zijn niet, daarvan als hij denkt met de koesje gehad, dat is een klampen stelt men op, dat is echt de internet, mama ze gaan internet. It's a business. Nee, man kann schon zicken mit der Schmitze auch. Da habe ich keine zicken, man zu googeln, ein Business. Nee, ein Weg, der geht, wie soll ich den?
Der Emmes hat doch aber das Humor statt klug. Ich habe bestimmt heute weggestellt, suchen mit der Starkheit. Alles meint an Orde Priester. Sie passt dann noch. Ich meine, schauen Sie her, alle wisch. Alles a Camouflage heißt das. Verdecken. En in de Menegille weiß man doch klar, als Humor nach ein schweres Gesell suchen, wenn da Rico ist alles, da nur noch machen an ihnen. Diese lohnt sich aber mit spenden Millionen mit Klampers, Satire, Sida, mit Klampers, laat man sich wohlgehen, mit Klampers enjoyt man sich, was mooi, macht ja 180 Tag. Aber kann doch gesungen, jeder kann mal her, will dich heranpinken, in Schaltach. Das kann mal her, laat dich schechten, steck dich aus und alles will dich schechten. Kann schon jeder, das ist mir schwierig als anzutien. Stellt man daher, man hat sich kostet Billions of Billions, mit alle Jüdischkeit angelegt, Big de Koen Gudel, nee, als schiert sich ein sein, Big de Koen Gudel, ich meine, das ist eine Kleinigkeit. Also hat man noch verschleppt die Jiden, und dort hat man schon Machsel gegen die Jiden, aber ins weiß man doch, ins lernen wir Chazal, ins lernen wir, wie sie mal lehrt, und die Megillah, der ganze Gewohn ist nur gewähnt, Machsel zu sein Jiden. Kennst du, aber dem hat nur die Megillah, du da ist, die Megillah, der kann nicht Jiden, in dem Sechten Megillah, was geht so, weil man erst, wo sind die Gai ins Pass geworden, aber nein, da luche ich die gekommen, und ich weggetan, das ist, als man sie heute, es kommt auf den Umfang, Teuke für Geschweir, ich habe wo so, du sind die Soda, jetzt heute soll ich noch mal nichts werden. Aber man soll sehen, nach Geschweir ist der Goem geben, aus Kolumina Technology, in Kolumina, alles noch Machsel zu sein, du siehst, die Teuke für Mord, die Teuke für Najid, das läuft doch alles, was wir kamen für Oma. Als Quelle habe ich geschickt der größten Asken. Soll gehen, jetzt kehren Lust in der Geschikane von der größten Asken, soll Connection, soll gehen, verhandeln mit Apple, mit Google, ich weiß nicht, gewisse Verkehr, soll man rausgeben, für Keilen, muss man keine umnaffeln, da sind die in der Zerul, man geht in mit Orange, mit der größten Kopie in der Zerul, da muss er gesucht worden, man, 1000 per Jeden, 100.000 per Jeden, und willen Kusser das helfen, dann haben sie gemisst brechen. in Terrain geworfen in de klippen, ze betagen klippen, in de hester, ze betagen